Hallo, ik ben Anouk. Ik loop stage bij Local to Local en de aankomende maanden ga ik op zoek naar waar Local to Local voor staat. Vandaag ben ik bij kaasboerderij Van Rossum om een interview te houden met José. Welkom. Nou, kan je jezelf voorstellen en kort wat vertellen over de geschiedenis van het bedrijf? Ja. Ik ben José van Rossum. We hebben een melkveebedrijf in Vianen. En daar melken we ongeveer 100 koeien. Verder hebben we ook nog wat varkens. En we maken kaas van de melk van de 100 koeien. En het restproduct, de wei, die voeren we op aan de varkens. Waarom werk je samen met Local to Local? Ik heb besloten om alle kaas die ik maak thuis te verkopen. Dus niet via een handelaar. Maar dat valt nog niet helemaal mee. En ik wil het ook graag regionaal verkopen. Maar je moet wel genoeg afzet hebben. En Local to Local was voor mij een mogelijkheid om binnen de regio tegen een eerlijke prijs mijn product af te kunnen zetten. Wat voor een excursiemogelijkheden hebben jullie hier op het bedrijf? Op ons bedrijf vinden nog wel wat excursies plaats. We ontvangen heel vaak schoolklassen. Van groep 3 tot en met groep 8. Maar ook wel eens individuele bezoekers. Dat is niet echt dat we een expert in zijn, maar we vinden het wel leuk om af en toe wat individuele bezoekers te ontvangen. Dan serveren we een kaasplankje en dan mogen ze zelf de boerderij bekijken. En als ik even tijd heb, dan loop ik mee de kaasmakerij in. Wat is het verschil tussen een boerenkaas en een reguliere kaas? Er is zeker een groot verschil tussen boerenkaas en reguliere kaas. Maar het grootste verschil is dat de melk rechtstreeks van de koeien komt. En die wordt ook niet verder behandeld. Dus die krijgt geen hittebehandeling, zodat alle smaken behouden blijven voor de kaas. Alle enzymen blijven behouden, alle eiwitten blijven behouden. En dat ga je terugproeven in de boerenkaas. Hoe zie je de toekomst van streekproducten? Ik merk op het moment dat streekproducten een hot item is. Het is echt in boerenkaas. Zaken willen graag streekproducten gebruiken. Maar ook hier in mijn winkel is er een toename van klanten die graag producten uit de streek willen kopen. En boerenkaas is er één van. Dus ik zie zeker een gezonde toekomst voor de boerenkaas.